Beenstra. Ja, zit maar Herman op, maar Herman zit er. Ja, Herman. Hebben we gehoord van dat fietsje? Is er belangrijk. Hebben we gehoord. Dus ik graag dus je moeder van Herman Beenstra en Gerber Douwstra. En dus ik even zien wat ik nou het beste heen kan. Deze kant deze keer maar op. Ja. Het is paard stelen. Rein in de lucht, een tongerbui opkomt. De zwellen leen, feest hier te Balten. Het is onbestieren, de wind valt samen voort. Het kan op alle kanten gleur in het delen. Snijwiel gehaald en meidje de dobber spleet. Een trieden heer en weer mijn dolle. Als heel in het zoel leer voor winter daarin. Soms leiding maar nog iets te iets. Biet in het delen. De jagers voort en vildes weg van huis. Naartoe jouwt haar eigen tekens. Het is broodse hiel, gouden petten in. Sjocht met een eigen vleerneul. Jacht in de delen. Uw soorten volk lost altijd op een slag. Zieke beskoel onder de bjemmen. De lucht zet aardig dicht. Nou ken het hevig. Bij tongen in de iel omraad. Lok in het delen. Lok in de delen.